Kunnen jullie kort vertellen hoe jullie aan dit project begonnen zijn? Ik denk dat ondertussen een jaar of 8 geleden is dat Wannes met het scenario voor Holy Rosita naar ons gekomen is. En dat was dat voor Albatros, dat wij direct ook wel enthousiast waren over het idee om er een film mee van te maken. En we sowieso heel enthousiast waren om Wannes zijn debuut te produceren. Wannes was iemand die ons fascineerde, dus dan hadden we zo er wel zin in. Maar dan is Wannes inderdaad eerst Albatros gaan doen, wat hem wel wat kilometers gegeven heeft, om zo te zeggen, kilometer op zijn teller. En nu is Rosita er. Ja. Jullie productie uit heet De Wereldvrede. Zit daar een bedoeling achter? En past Holy Rosita dan in die bedoeling? Maar kijk, ik denk het uiteindelijk wel. De wereldvrede is een beetje een knipoog. Ik denk, we hadden onszelf de opdracht aangemeten van een half uur te brainstormen over de naam van een productiehuis. Maar uiteindelijk, hoe naïef De Wereldvrede ook mogen klinken, denk ik dat een stuk van die naam ook wel weer klinkt in onze titels, omdat we heel graag films en televisie willen maken voor een heel breed publiek. Maar wat er bij ons altijd blijft nazenderen, is toch een zeker maatschappelijke inslag van elk verhaal. Zo die crossover tussen arthouse en commerciële film is iets waar we altijd naar op zoek gaan. En dat is zeker bij Rosita ook het geval. Het is eigenlijk een zeer sociaal verhaal, maar de film is niet moeilijk. De film is heel aantrekkelijk, de film is heel emotioneel. Wannes de Stoop heeft een idee. Hoe gaan jullie dan te werk met jullie regisseurs in het schrijfproces tot het draaien? Ik denk dat er altijd een intensief traject vooraf gaat. Of dat dan nu een serie of een film is, denk ik dat wij trachten heel dicht te zitten in dialoog omtrent wat dat regisseur wil maken. Het is, we merken dat in onze eigen projecten ook, vaak heel moeilijk om zelf de knopen te zien als je zelf aan het schrijven zit. Wat ons als producent de mogelijkheid geeft om daar met een externe blik naar te kijken. En dat zorgt voor dialoog. Dat is niet altijd juist of fout of zo of anders. Dus dat is een heel intensief traject waarin dat, ook dit verhaal, dit scenario van Holy Rosita, ja, wel echt een tijd geduurd heeft om te ontwikkelen. Wat dat eigenlijk ja, gek kan klinken voor een film die waarschijnlijk heel simpel is, wat in een maakproces het niet is, vind ik. Het is een film die heel veel lagen heeft en die perfect ook past binnen het oeuvre dat Wannes topbouwen is. Ik weet nog, dus tijdens de Badpakje 46 die wij niet geproduceerd hebben, maar Wannes en ik hebben elkaar zo leren kennen. Badpakje 46 is ook een film die heel simpel oogt. En het is denk ik Wannes zijn talent dat hij daarin slaagt om iets dat ogenschijnlijk heel simpel is, toch attractief te vertellen en met heel veel lagen eronder. Hè. Als we dan over Wannes en oeuvre, er zit wel een terugkerend thema als je Badpakje 46, Albatros en dan nu. Denkt u dat hij in die lijn gaat blijven verder gaan? Of? Maar ik denk dat Wannes op dat gebied echt een kind van zijn tijd is. En ik denk dat er in het verleden heel veel films zijn gemaakt door een bepaald soort mensen, over een bepaald soort mensen. En sinds kort, en Wannes is daar misschien een van de voorlopers van geweest, over andere soorten mensen films gemaakt worden, dat andere stemmen de kans krijgen om gehoord te worden, andere personages gevolgd te worden dan de personages die we daarvoor kenden. Dus in die zin, als we kijken naar ook de films die het in het buitenland goed doen, en ik denk dan aan Lucas Dont en een Close en een Girl, dat zijn toch aparte verhalen. En ik denk dat Wannes mee in die school zit, die op zoek gaat naar de dingen die buiten het dagdagelijkse vallen, maar waar heel krachtige verhalen in zitten. Faf bijvoorbeeld stuurt daar ook wel op aan om de diversiteit in beeld te brengen. Dat leunt daar dan wel op aan en opent misschien deuren. Maar ik denk diversiteit is start met heel veel verschillende mensen de kans te bieden om een verhaal te vertellen. En het is paradoxaal, want je wil eigenlijk heel veel nieuwe verhalen toelaten, maar je wil als maker ook een eigen verhaal vertellen die toch wel belangrijk is, dat dan vooral is vaak die dichtbij ligt, waaruit je van een eigen kennis, van een eigen ja, voorgevoel kan handelen. En wat ik heel hard voel bij Rosita, ja, Rosita is een film die gaat over een vrouw die zwanger wil worden of een kind wil krijgen. Wannes heeft samen met Janne en Tom, die het scenario geschreven hebben, heel hard geput op hun eigen kinderwens, op hetgene waar dat ze ook al heel lang op wachten. Wannes is iemand die onwaarschijnlijk goed is met kinderen, komt uit een gezin van 7. Moeder was onthaalmoeder, is ondertussen op pensioen. Maar dat zijn dingen die je voelt in die film. Ik denk de manier waarop het gezin van Delphine Bafour is geportretteerd, is echt een soort van greep uit het leven van Wannes de Stoop. En het is die energie dat er naar op zoek gegaan is en dat wij zelf als producent ook heel tevreden zijn dat dat in de film zit. Want het is natuurlijk een verhaal die een vraag stelt en die
je een kijker moet laten buiten gaan met een vraag van wat moeten we daarmee doen of op welke manier ga je daarmee om. Maar het is vooral ook een warm bad waar dat Wannes zich onder, of de kijker wou laten in onderdompelen zonder echt alleen maar kommer en kwaal te tonen. Want ja, dat is ook een school en die is ook al gepasseerd, maar dat is niet de school waar dat Wannes de stoop van uitmaakt. Hè. En daar zijn wij zelf heel trots op. Ja, dat is een zeer, zeer moeilijk en lang proces geweest om Rosita te casten. Want Wannes het verhaal ook heeft opgevat, de hoofdactrice draagt die film. En dus hij mag zijn beide polletjes kussen, zou ik durven zeggen, dat hij Daphne gevonden heeft, omdat ze dat echt met verve draagt. Het is ook, vind ik, echt de revelatie van de film. Het is ook echt een reden om naar de film te gaan kijken, haar interpretatie van dat personage. Daphne maakt het personage inleefbaar, emotioneel, heel gelaagd. Er zitten geen valse noten tussen, dus het is perfect gespeeld. Het is heel indrukwekkend voor een eerste rol. En het castingproces is heel, heel lang geweest. Er hebben heel veel mensen auditie gedaan. Mensen die bekend waren en minder bekend waren. En uiteindelijk heeft Wannes gewoon voor de beste Rosita gekozen. En dat zie je ook op het scherm. Maar vanuit een commercieel oogpunt zou je heel makkelijk kunnen zeggen, ja, maar dan moeten we voor iemand gaan die een publiek lokt. Dan ga je op naam of op iemand die heel bekend is of al andere dingen gedaan hebben waar mensen dus naar voor gaan kijken. En ik denk dat we er vooral de nadruk op moeten leggen dat de manier waarop dat Daphne Rosita vertolkt, dat net de reden is waarom het mensen zou lokken of zou moeten lokken. Het is een onwaarschijnlijk fragile vertolking van dat personage. En wat dat heel gek is dat je hebt dat jarenlang gelezen op papier. En we hebben daar heel vaak commentaar, heel vaak vragen over. Dat zei, oké, maar dit is echt een heel dunne grens. Hoe ga je om met dat personage? Op welke manier ga je invullen? Het mag niet te weinig zijn, het mag niet te veel zijn. En op het moment dat we de rushes binnenkwamen, dat we eigenlijk al heel snel door hadden van, ja, dat zit echt wel heel goed. Ja. Wat mogen we in de nabije toekomst nog allemaal van moois verwachten van de Wereldvrede? Dus wij zijn op dit ogenblik in ontwikkeling van heel veel projecten, zowel film als televisie. Op dit ogenblik werken we de eerste langspeelfilm van Leonardo van Dijl af, Julie Keeps Quiet. We hebben de film al kunnen zien en hij is echt fantastisch. We zijn bezig met Roomies 2, wat eraan komt. We zijn ook zelf een reeks aan het schrijven voor VTM. En daarnaast zijn er nog tal van projecten die de komende jaren het leven zullen zien, waarbij we altijd de tijd nemen om het scenario maximaal te laten rijpen. Waarom moeten mensen naar Holy Rosita gaan kijken? Mensen moeten naar Holy Rosita gaan kijken omdat het een film is die mij, als ik de film zie, echt helemaal oplaat. Het is ook een film die mij eigenlijk een moeilijke vraag stelt zonder dat de film zelf moeilijk is. En het is een film waarin dat er briljant gespeeld wordt. Dat zijn voor mij de redenen waarom ik graag naar Holy Rosita kijk. Ik sluit me daar volledig op aan.